dit is een zeer bedenkelijk moment. Aggie Gerards, of zo gaat, die heeft voor ons een lief lied geschreven. En daardoor willen we haar belonen met de zeer uitzonderlijke, heel uitzonderlijke medaille d'or. Ja, de krijgt de medaille van Prins Gaston in Goot. Och, ga je weg. Zo, dat krijgt niet iedereen. Rieu zou het heel graag willen, maar dat heet hem nog niet. De Post, die zou zich alles ervoor willen geven, weet het ook niet. Maar Aggie Gerards een briljant liedje geschreven heeft. Het lieflied van Prins Gaston als je dat laat weer. Aggie met liefde gegeven. In Goot, de medaille die friet. Dat gewoon voor. Linkertiet of rechtertiet? De linker. Dan Ja. wil ik niks meer. Ja. De linker, dan wil ik. Oh, dat is leuk, ja. Meestal dood het even met kumpkool. Het kumpkool. Dat is lang genoeg aan de linkertiet gezeten. Ja, ik vind het wel lekker.